BNR Nieuwsradio. Spitsuur. Oh, wacht, Rob. Ja, dat vragen we toch altijd even aan jou. De tabletnek. Je hebt ook jongere kinderen. Ja. Ben je bekend met het fenomeen, de tabletnek? Nee, ik heb er nog nooit van gehoord. Maar mijn kinderen hebben op school werken ze ook met tablets. Ja. Dus Oké, nou kijk, dat maakt het meteen relevant. Want het is een soort muisarm eigenlijk, maar dan ja, je nek dus. En schoolkinderen die hebben daarmee te maken, omdat ze heel erg veel gebruik maken van smartphones, laptops, tablets. Leidt tot klachten, blijkt uit onderzoek van de Hogeschool Rotterdam. Dachten we hier, we zitten ook best veel op onze telefoon en onze computer en onze tablet. Dus we kunnen net als die kinderen wel wat tips gebruiken, maar natuurlijk ook voor de ouders met die kinderen op school. Hebben we de studio RSI-therapeute Jolanda van Hoorn uitgenodigd. Ze voert ook campagne voor een betere lichaamshouding voor kinderen en ook voor volwassenen, hoop ik. Ja, dat klopt zeker. Ja. Staan we er helemaal verkeerd bij? Of... Nou ja, inderdaad. Ik zag al, hé, jullie staan hier en in plaats van te zitten, jij zit dan nog wel op een actieve stoel. Actieve houding. Ja, precies. Heel erg goed. Maar zeker de volwassenen, daar is het belangrijk voor, want die geven het voorbeeld aan de kinderen van nu. En dat is eigenlijk het grote verschil met alle gewoontes die wij als kind vroeger geleerd hebben door een voorbeeld van onze ouders. De kinderen van nu hebben ouders die zelf, toen zij kind waren, geen computer gehad. Geen tablet, geen laptop. Dus dat voorbeeld geven is heel lastig. Ja, want wat doen wij niet goed? Nu? Nou, op zich valt het best nog wel mee. Ik zie dat jij redelijk recht zit. Je hebt je hoofd recht boven je romp. Want je had het net al over de tabletnek. Nou, eigenlijk is die tabletnek iets wat ervoor zorgt dat als jij op je tablet kijkt. Ja. En voor de meeste kinderen. Ja, en voor de meeste kinderen geldt dat die de tablet of de telefoon, wat dan ook, maar plat op de tafel hebben. Of kijk maar eens op een perron op het station. Iedereen kijkt met zijn hoofd naar voren gebogen. Ja, ja. En jouw hoofd is het zwaarst van je hele lichaam. En voor kinderen geldt dat trouwens nog meer. Kijk, als jij baby bent, dan is je hoofd een kwart van je totale lichaamsgewicht. Ja, ja. Ja. Naarmate je ouder wordt, gaat dat in verhouding natuurlijk wel naar beneden. Maar als volwassene is dat nog steeds 1/8 van je lichaamsgewicht. Dus voor een kind in de groei, ja, is dat heel erg zwaar eigenlijk, hè? Ja. En als je dan ook nog eens een beetje met je rug in elkaar zit, dus een beetje met een ronde rug, ja, dan hangt eigenlijk dat hoofd. Ja, ik zie jou al kijken. Heel goed. Ja. Maar dan hangt dat hoofd als het ware. Ja, wij vergelijken het met de kinderen altijd als een appel die aan het uiteinde van een tak hangt. Hè? Ja, ja, ja. Wat gebeurt er dan met die tak? Die buigt helemaal door. Dus je nek. Er zit veel spanning op. Ja, dat wordt heel erg zwaar. En dan krijgen kinderen klachten van. Wat voor klachten? Nekklachten, hoofdpijn, nekschouder. Naar de armen soms ook klachten. En ja, heel erg vergelijkbaar. En dat is ook waarom wij heel blij zijn in samenwerking met die RSI-vereniging. Mm-hmm. Dat eigenlijk die volwassenen van nu daar heel veel... Het voorbeeld geven. Precies. En... Want wat moet je doen om het goede voorbeeld te geven? En ook om ervoor te zorgen dat die kinderen geen last hebben van RSI-klachten. Want het is natuurlijk echt absurd eigenlijk dat dat zo is. Ja, nou... Wat moet je doen? Wij vinden het heel belangrijk dat kinderen op jonge leeftijd al alles daarvan leren. En dat is dus de bedoeling dat ze daar op school door de leerkracht adviezen over krijgen. Ja. En wat kinderen moeten doen is, wij zeggen altijd met ons lesprogramma zit met pit. Zoals we dat op school lesgeven aan de kinderen. Van nou, zit op je zitbordjes. Dus als jij zit, als jij goed rechtop zit. Ja, ik ga het meteen even doen. Precies, dan kan iedereen eens meedoen. En als je je handen onder je billen legt en je wiebelt een beetje van links naar rechts, dan voel jij, als het goed is, een paar potjes. Oh ja. Gelukkig voel ik ze. Ja. Ik heb ze ook. Dat is voor de een makkelijker te voelen dan voor de ander. Maar als je recht zit, dan zit je eigenlijk op die zitbotjes. En voor kinderen is het al een hele openbaring dat je botten in je billen hebt. Hè? Ja. Nou, en als jij op je zitbotjes zit, dan zit je rug daar ook goed recht boven. Maar het belangrijkste, staat jouw hoofd ook recht boven je romp. En op het moment dat je onderuit gezakt gaat zitten en je niet op je zitbordje zit, dan gaat je hoofd ook meteen naar voren. Ja, ik zie het. Voel je het verschil? Ja, maar is er voor mij nog wat te maken nu? Want ja, je zegt de kinderen, daar kunnen we nog, hè, kunnen we ze een beetje coachen en zo. Maar ja, ik ben nu 28.
Voor iedereen. Ben je nog te redden? Ja, ben ik nog te redden, ja. Voor iedereen is er nog een kans, zal ik maar zeggen. Ja. Nee, zeker. Je kunt er zeker nog mee. Je kunt er altijd op letten hoe oud je bent. Het is van jong tot oud. Dit probleem is maatschappijbreed. Iedereen zal dit herkennen. En iedereen kan er nog wat van leren. En het belangrijkste daarbij is enerzijds goed zitten, maar anderzijds natuurlijk afwisselen met bewegen. Want we hebben het over de zithouding, maar af en toe die tablet is aan de kant en lekker naar buiten gaan spelen. Er zijn gelukkig genoeg kinderen hoor die dat ook nog meer dan genoeg doen. Maar er zijn ook een heleboel kinderen die ontzettend veel zitten. En ik ben van beroep oefentherapeut Cesar. En dat is ook van waaruit wij Zit met Pit hebben ontwikkeld. En wij zagen dat er steeds jongere kinderen met steeds meer pijnklachten komen. Ja, dat is niet de bedoeling natuurlijk. Nee, en we weten allemaal dat de tablet en de computer en je telefoon, dat is niet meer weg te denken, maar ja. Leer ermee omgaan en nog steeds niet te veel. Doe ook andere dingen, maar hou je hoofd recht. Dankjewel, Jolanda van Hoorn, RSI-therapeut. BNR Media Update. Toch wat geleerd vandaag. Precies.